2.500 liter yoghurt, 900 kilo aardbeien, 600 kilo bananen, 35 kilo honing, 70 kilo suiker, 180 kilo jus de rance en 180 kilo crustijs. Dat zit er allemaal in. En dan de handen uit de mouwen. We zijn al vanaf 10 uur bezig, dus het gaat geweldig. Ik denk dat we met elkaar bijna 2 pallets erdoor hebben. Het is eigenlijk een waanzinnige recordpoging, toch? Om zoveel aardbeien zeg maar klaar te maken en ook bananen even verderop. Ja, zeker. Ja, alles voor het goede doel, toch? Want dat is het Ronald McDonald Kinderfonds en dan ga je ervoor. We staan een beetje lang al. Ga je het wel volhouden? Ja, dat denk ik wel. Het is gewoon een echte grote mixer. Nou, je ziet het op de achtergrond al. Er wordt gewerkt door een hele grote groep vrijwilligers. Er is nu ongeveer 40 man bezig om alles te bereiden, om maar tot die recordpoging te komen. Ik vind het heel erg leuk dat ze dit organiseren en dat er zoveel belangstelling is. En ik vind vooral als ik zie hoe ze allemaal werken, het is heel ontspannen allemaal en ik hoop dat ze het halen. Ja, we zijn eigenlijk een beetje aan het wachten tot we eindelijk kunnen proeven. En dan is het zover. 4.030 liter. Het record is binnen, hoe voelt dat? Ja, dat voelt geweldig. Nou, dat hebben we natuurlijk niet alleen gedaan. Alle vrijwilligers die hierbij betrokken waren, fantastisch. En alle sponsoren, hartelijk dank allemaal. Smaakt inderdaad goed. Lang leven het record.